Goedenavond, het is zondag 2 mei en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een 22-jarige man uit Hulst is zaterdagavond overleden na een ongeval in de Zoutenstraat in zijn woonplaats. Een tweede inzittende, een 18-jarige man uit Sint-Jansteen, raakte gewond. Door onbekende oorzaak belandde de auto waarin de twee mannen zaten in de sloot. Eén van hen overleed ter plaatse, de ander raakte licht gewond en werd naar het ziekenhuis gebracht voor medische zorg. De verkeersdienst onderzoekt de oorzaak van het ongeval en wil achterhalen wie achter het stuur zat van de auto. Ook in deze koude meivakantie is Zeeland goed in trek bij toeristen. Al is het toerismebeeld wel iets anders dan anders. Bijvoorbeeld op camping De Paardenkreek in Kortgene. Bungalowpark zo'n beetje vol. Camping denk ik 90% als ik zo uit mijn hoofd zeg. Dat merk je ook wel. Uit België en Duitsland zijn veel minder gasten dan normaal aanwezig. Kijk, als ik een cijfer zou geven, zou ik zeggen nu een 7,5. En ik denk dat we wel richting de 8 gaan, richting de zomer. Of wie weet nog hoger. Een blije ondernemer dus, maar ook blije vakantiegangers die niet van ver komen. Ik kom uit Vlissingen. Het is heerlijk hier, het is een fijne camping. We hebben ons bootje daar liggen, dus we kunnen lekker zeilen, we kunnen lekker voetballen hier. Je vermaakt ons prima. Ja, in die zin hoef je niet ver van huis te zijn om het leuk te hebben. Nee, ik hoef niet naar het buitenland om op vakantie te zijn. Een beetje fietsen, een beetje wandelen, een beetje spelen en op het strand en op het water. Er valt genoeg te doen, dus super. Ja. Gewoon even niks, een halve dag bezig zijn met afwas en dan gewoon op je stoeltje zakken. Wel lekker. Een graadje of 5, 6 erbij zou nog lekkerder zijn. Ja, de kinderen vermaken zich gelukkig wel. Maar er is inderdaad niet veel te doen. Het zwembad is nog dicht. Dat heeft meer met de temperatuur te maken. Binnenbad mag natuurlijk nog niet, ook vanwege de maatregelen. Dus je moet wel wat meer jezelf vermaken. Ja. Op de camping was het buitenzwembad nog niet open. Maar in sommige andere buitenbaden in Zeeland kan sinds de meivakantie wel weer gezwommen worden. Zoals hier in zwembad Stellenplas in Heinkensand. Ik vind het leuk om nu weer te zwemmen, want het is ook een week vakantie. Ik vind het wel leuk zo, maar wel super koud. HZ-studenten willen met hun bedrijfje Nothing in My Glass bijdragen aan drugspreventie in Zeeland. Dit met het uitzicht dat ook cafés misschien binnenkort weer open gaan. De studenten starten binnenkort met de verkoop van drugstesten, waarbij je zelf kunt testen of er drugs in je drankje is gedaan. Hij test op GHB en ketamine. Dat zijn de meest voorkomende drugssoorten waarmee mensen gedrogeerd worden. Aan allebei de kanten van het papiertje zit een test. Die hou je in je drankje en dan hou je die er weer uit. En op het moment dat een van de twee balletjes verkleurt, toont dat aan dat er drugs in jouw drankje zit. Volgens de politie is het moeilijk in kaart te brengen bij hoeveel Zeeuwen er jaarlijks drugs in hun drankje wordt gegooid. Student Company directeur Danielle moest het helaas van dichtbij meemaken. Ik heb een vriendin gehad, die is ooit een keer gedrogeerd geweest door haar ex-vriend. En ik vond dat een probleem waarvan ik wist dat het sowieso vaker voorkomt. En op die manier ben ik onderzoek gaan doen van zijn er oplossingen, waar zijn die oplossingen te vinden, hoe kom je daaraan? En zo is het eigenlijk een beetje het balletje gaan rollen. De Student Company wil deze week starten met de verkoop van de drugstesten. Op 4 mei worden na de dodenherdenking overal in Nederland theatervoorstellingen gespeeld. Die zijn gebaseerd op waar gebeurde oorlogsverhalen. De Jeugdtheaterschool Zeeland doet al jaren mee. Dit jaar wordt het een film in plaats van een theatervoorstelling. Nou, dit jaar was het een beetje anders natuurlijk, want met corona en zo konden we niet naar het gasthuis. Maar normaal gaan we daarheen en dan praten we met verschillende ouderen die de Tweede Wereldoorlog hebben meegemaakt. En dan met die verhalen maakt Sarah dan een script en daar maken we dan een voorstelling van. Plaats van handeling dit jaar zijn de bunkers bij Dishoek. De bunkers staan op de Atlantic Wall en hier is heel erg veel gevochten. Hier zaten de Duitsers en het verhaal wat wij vertellen is over meneer Poppen, een verzetsheld eigenlijk. En dat staat eigenlijk heel mooi in contrast met de plek waar we spelen. Het gaat ook over een moeder die dan met haar kinderen eigenlijk vlucht. En dat ze dan op een gegeven moment haar kind kwijtraakt. Een van haar kinderen kwijtraakt. En dan, dat lijkt me wel heel, het gevoel dat je je kind kwijtraakt lijkt me wel heel eng. Het verhaal is vanaf 4 mei te zien via de website van Theater Na de Dam. Wielerfans met een voorliefde voor historische feitjes mogen zich verheugen op een nieuw boek. Sjaak den Herder uit Middelburg is namelijk wederom de Zeeuwse sportgeschiedenis ingedoken. Ik vond het wel leuk om een keer aandacht te schenken aan de dameswielrennen. Vooral omdat het vlag in de schaduw was van de herenwedstrijden. En vandaar dacht ik, het is misschien wel eens interessant om eens deze keer aandacht te schenken aan de dames.
In 1959 werd de eerste koers voor vrouwen in Zeeland verreden. Alle uitslagen van de wedstrijden daarna zijn terug te vinden in het boek van Den Herder. Er ontbrak er alleen bijna één. Dat was de uitslag van de dames van de Tour de France, de Tour Féminine. Die is een keer in Zeeland geweest. Dat was een etappe die in Zeeland werd verreden. En die was ik eigenlijk vergeten. Maar daar werd ik op de vingers getikt door een collega. Wie interesse heeft in het boek kan bij Den Herder terecht. Een bestseller hoeft het wat hem betreft niet te worden. Het is natuurlijk zuiver voor de zeeuw bedoeld. En ook, ja, het is meer natuurlijk een naslagwerk. Ik ben nu al tevreden dat ik het compleet heb. Zover als ik weet hoor. Er zal misschien best nog wel eens een wedstrijd vergeten zijn. Maar ik ben daar eigenlijk nu al ver tevreden over. Een frisse dag vandaag met het bekende wolkenbeeld met stapelwolken, maar veel heldere en ook felle opklaringen in de noordwestenwind. De meeste plaatsen bleven droog, behouden ze een enkel buitje, maar de temperatuur was weer erg laag met 10 tot 12 graden in de middag. Vannacht wordt het ook weer behoorlijk koud met minima van 2 tot 4 graden, dat is maar iets hoger dan afgelopen nacht. Eerst is het vannacht vrij helder, maar later neemt de bewolking toe. De wind neemt af en draait naar het zuidwesten. Morgen krijgen we een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. De bewolking overheerst daarbij, al is er soms nog een beetje zon, maar dat is veel minder dan vandaag. Het wordt dus een beetje grijs met kans op een paar kleine buien bij maxima van 12 tot 14 graden. Dat is dus wel iets hoger. En dan neemt morgenavond de zuidwestenwind toe, want er komt een krachtige tot harde wind op gang. Dinsdagnacht valt er vrij langdurig regen. Dinsdag overdag zijn er flinke buien met windstoten en een paar kleine opklaringen. Na dinsdag is er weer wat minder wind. Lage drukgebieden blijven wat meer uit de buurt, maar er blijft kans op enkele buien, met name op donderdag. En tot zover, maak er nog een mooie avond van en tot morgen.